Bern van basisschool de Ikkerud Blijen hield een excursie natuurfotografie in het natuurgebied achter de Sediek in het dorp. Wij het van de Kidskliks en de Kliester, toen we dat jaren, we woonden dus de voort van inschouwen. Het wie ik voort eigenlijk wie het voort al vol. Dus wij konden er krek nog tussen. Nou en als het juist, het is die band die vindt het prachtig. Voort enthousiast. Wij als leerkrachten weer voort enthousiast. Ja, hartstikke mooi. Ja, wij binnen mijn camera's op een paad en alle band hebben hun eigen camera kregen. En wij zijn hier in een prachtige omgeving waarin dat de band dus op een hele mooie manier, op een orenmanier naar de natuur zien. Terug het eigen van een camera. Ze binnen foto's ontmeidjen, ze binnen allerlei leuke natuurweetjes verzamelen. En als we weer omkomen op squallen, dan is hier een soort van wedstrijd nog gaan koppelen. Komt er een winnaar uit en we hebben squallen krijgt al een hele leuke quiz hoorn met allerlei informatie. Dus dat is hartstikke leuk. Die vind ik geweldig, die ben genieten. Ik geniet er zelf ook van, mijn collega ook. En het is hartstikke leuk. Met een professionele camera had de band verschillende foto's maken. Van krabben, van bloemen. En ik zou nog een Egypte-foto maken. Dan is je op de foto en dan is eerst iets breed en dan wordt het steeds lietser. Nog van de sleet en van de bloem hier. Maar hoe wist nou hoe je een mooie natuurfoto maakt? Nou, we hadden correct op squallen eerst al even een korte workshop en van de basisbeginselen hoorn. Dus dus dat is wel, dat werkt wel belangrijk natuurlijk, want dan weet ze wat ze doen. En voor de rest is het gewoon lekker dwan, lekker ervaren. Een professionele jury beoordeelt de foto's en ze is er uiteindelijk één winnaar met de mooiste foto van de dag. Gwon haalt een eigen favoriet. Van een krab die in het water zit en maar de hol boven water. Dat is, kijk, wel een van deze of zo. Dat is een beetje liggende skippen en weilanden en loft. Foto's meidje op het water valt goed in de smaak bij de band. Ja, het is wel leuk dat het een beetje waar leuke dingen dan is, want dit kan natuurlijk wel met de corona. Leuker als op squalen werken. Omdat buiten is het veel leuker dan gewoon op een stoel zitten. 2, 1.